Beste kijkers, dit is het journaal met Paulien van der Put. In de Verenigde Staten, in de staat Ferguson, heeft een burgerjury beslist dat een blanke politieman niet met opzet vuurde op een ongewapende zwarte tiener. Er komt dus geen proces rond de dood van Michael Brown. Dat zorgt voor een golf aan protest in de hele Verenigde Staten. Sinds de uitspraak zijn er zware rellen aan de gang. Verschillende winkels en bedrijven zijn in brand gestoken. De betogers zijn woedend. In Amerika worden ongeveer jaarlijks 100 zwarte medemensen door blanke agenten doodgeschoten. Onlangs is er een gelijkaardig incident gebeurd. Een zwarte 12-jarige jongen werd in een park door een blanke politieman van op korte afstand doodgeschoten, omdat hij voorbijgangers bedreigde met een echt lijkend speelgoedgeweer. Dan heb ik voor jullie nog goed nieuws uit de sportwereld. Thomas van der Plaatse heeft de Gouden Spike gewonnen als beste Belgische atleet van het jaar. Begin maart won hij brons op het WK Indoor. Hij kon zijn trofee zelf ophalen, ondanks het feit dat hij 3 weken geleden zware chemo onderging voor zijn kankerbehandeling. Tot zover het journaal. Bedankt voor het kijken.